De toegang naar de Maashorst nabij de Palmstraat in Schaik gaat op de schop. Er komt een turborotonde en wat verderop de Maashorst in wordt een natuurpoort gebouwd met een informatiecentrum, een uitkijktoren en een restaurant met terras. De uitkijktoren ligt vast, maar voor de verdere invulling en realisering van de natuurpoort zoekt de gemeente Landert nog een ondernemer. In maart zal Landert TV uitgebreid aandacht besteden aan de nieuwe ontwikkelingen hier. Wethouder Benne Maathuis. Koude winterdag, we staan hier aan de Palmstraat in Schaik, maar hier komt straks de natuurpoort van de Maashorst. Wat zijn precies de plannen van de gemeente? De plannen van de gemeente, van meerdere gemeenten eigenlijk, hè, want de Maashorst is een gebied waar we met vier gemeenten oppakken. Met het waterschap, met Staatsbosbeheer en de provincie ook meewerkend. Maar de plannen voor de gemeente Landert, ja, en dan gaan we naar de toegangspoort hierachter. Die hier zou moeten komen. Groot, recreatief, aantrekkelijk. Een groot terras, speeltuin, kinderbos, van alles is daar mogelijk. En de toegangspoort voor het gebied de Maashorst. Ja, het wordt de poort die ook de Maashorst gaat heten. Het gebied heeft aan... Als we over 3 jaar hier zijn, wat staat er dan hier? Ja, daar hebben jullie van Landert TV een aantal beelden van gekregen. Wat mogelijk is, wat er exact komt. Ja, dat ligt ook aan de exploitant die we zoeken. Mm-hmm. Ja, we zoeken een exploitant. Er zijn, wat ik al zeg, heel veel mogelijkheden. Ja, het moet in ieder geval een duidelijke trekker worden voor het gebied hierachter. Ja, mensen die hier komen moeten kunnen stoppen voor een glaasje drinken, een ijsje, een klein hapje. Moeten wandelend het gebied in kunnen, maar moeten ook fietsend het gebied in kunnen. Ja, dit is het startpunt voor de Maashorst. Ja. Wat verderop, daar komt een toren te staan, een echte trekker. En die moet ook de bezoekers een beeld kunnen geven van bovenaf over het hele gebied. Ja. Ja, de simulatie hebben we net gehad. Die zullen jullie de kijkers ook laten zien. Met een kraan van Grinsven omhoog. Voor degene die wel durfde. Hoe hoog? We hebben de kraan ook direct gebruikt om te kijken hoe hoog het zou moeten zijn. Want je moet niet net boven de toppen uitkomen. Want dan zie je alleen maar bomen. Je moet ook inzicht hebben in het gebied. Je zou ook de natuurkern moeten zien die wat lager ligt. En dan kom je, wat we nu gemeten hebben, tot gauw richting 30 meter. De bedoeling is dat het ook een mooie toren wordt. Ja, we hebben voorbeelden gezien. Zelf ben ik heel erg gecharmeerd van de toren zoals die in Reuzel staat. Die met natuurlijke materialen opgebouwd is. Ja, los van het feit wat er werkelijk komt. Maar de bedoeling is dat het ook een aantrekkelijke toren is. Ja. Het natuurgebied de Maashorst kent drie natuurpoorten. Ja, dat zijn zeg maar de hoofdentrees naar het gebied. Eentje aan de kant van Uden, het meest zuidelijke deel van de Maaspoort, Maashorst. En de Kriekenput is het deel aan de overkant van de snelweg. En hier komt de toren aan deze zijde. Ja. De Maashorst is een natuurgebied. Loopt die kans niet dat straks de Maashorst toch een pretpark gaat worden? Dat is niet de bedoeling dat het een pretpark wordt. Het moet echt een natuurpark worden. Als je het hebt over aantallen, dan spreken we nu over bijna 1 miljoen bezoekers voor de Maashorst. En ik weet niet of je er zelf wel eens komt. Maar heel vaak. Als je door het gebied gaat, dan heb je niet het idee dat daar 1 miljoen bezoekers rondgaan. Stel dat dat verdubbelt of nog wat meer, dan denk ik, zet het af tegen de mensen die je tegenkomt als je door het gebied heen gaat, dat het nog redelijk rustig is. Dus de vrees voor een pretpark is volkomen onterecht? De vrees is onterecht, Ton. De bedoeling is dat we vooral aan de rand de grootste aantallen bezoekers trekken. En het natuurgebied zelf, ja, de kern van het natuurgebied, zelfs rustiger wordt. Dan maken we het begrazingsgebied en daar wordt gemotoriseerd verkeer al helemaal niet toegestaan. Dus het is de bedoeling dat het daar in de kern zelfs rustiger wordt dan dat het nu is.